Hoza! Goedemiddags. Hoe is het, jongen? Ja, goed. Met jou? Ja, lekker. Jongen, jongen. Is dat jouw plekje hier zo? Ja, nou, ik moet even bij mijn bus kijken af en toe. Welke is voor jou? De oranje. De oranje? Ja. Wat verdomme. Moet opvallen. Als het al de oranje willen spelen. Ja, ja. Ik rijd erin. En wel je gordeltjes om, hè? Ja. Jongen, levensgevaarlijk jij. Ja. Dat hoeft niet, hoeft er niet in die bus. Jawel. Oh? Ik vergeet het, nou piept hij altijd. Deze piept niet. Ja, dat weet ik niet. Ik weet eerlijk gezegd niet of dat nou als je bij de passagiers of die dan ook gaat piepen eigenlijk. Ja, maar, bij die bus bij mij wel, ja. Piept alles. Ja, en dan even dat trucje zeker, ja, even het dingetje. Ja, dat erin. Is je ja, je moet wel. Zelf wel hetzelfde. Allemaal hetzelfde. Maar ben je een lekker dagje vrij? Ja, ik moest een beetje rommelen thuis, wat je dingetjes doen. Ja. Maar ja, je wordt altijd gestraft voor een dagje vrij, want de twee dagen daarna heb je het altijd weer extra druk, hè? Ja. En ik had vanochtend al genoeg telefoontjes dat mensen, ik wil van de gemeente belden van dit of dat. Ik zie, morgen zijn we er weer. Ah ja, dat begrijp ik nooit zo goed wat jij nou precies deed. Want het is eigenlijk alleen maar dus het maaien en onderhoud van velden. Sportvelden, ja. Ja. Zomers, van dat is het loop voor ongeveer, je kan het niet zeggen, want dat ligt gewoon wanneer het mooie weer begint. Ja, of wanneer het einde, zo is nu. Ja, precies. Het loopt van... zeg maar half maart tot half november, zo'n beetje ongeveer, weet je wel. Ja. Dan groeit dat gras ongeveer nog een beetje. Ja. Laten we het zo zeggen. En dan gaan we meestal heel veel plantwerk in, dat soort dingen. Ah, en bij ons hebben ze, bij mijn werk, hebben ze dit jaar voor het eerst... rij, joh, Billy. Ja, voor het eerst, hoe heet dat? Strooien bestekken aangenomen. Dus weet je wel... gladheidsbestrijding. Oh, maar ja, dat is... Ik weet niet of je daar nou zo happig... Nou ja, ik vind dat niet zo heel, want het is hier in de buurt. Ja, oké, maar het is wel op het nachtwerk. Ja, dat vaak wel, maar ja, goed, dat is... Ik vind s'nachts, moet eerlijk zeggen, ik vind s'nachts werken helemaal niet vervelend. Nee. Ik heb natuurlijk... Jij gedijt best in de nacht. In donker. Nee, maar ik heb natuurlijk jaren op die taxi gezeten, dat ik alleen maar s'nachts werken. Ja. Dus, en als ze bij ons op mijn werk, als wij wel eens... Was die fake taxi, toch? Ja. Ja, zullen die op dorst? Inderdaad, ja. Schat, maar even wat drinken halen. Ja, ik weet niet waar die helemaal nog eenmaal rijden, maar ik hoop dat zak u vol zit. Ja. Hey, maar even terugkomen. Ja. Jij stapt hier in die auto, maar ja. Ik denk, waar komt de andere helft aan, hè? Ja, mooi, hè? Jeetje, 51 kilo. 51 kilo? Ja. Gekhuis, maar... Nou ja, ik heb... Krap, ik, ja. Niet alleen iedereen denkt dat ik dan door het fietsen kom, ik heb me moeten laten opereren door medische grond, zeg maar. Nou ja, dat klopt allemaal, maar goed, het heeft wel eens gevolgd dat je een beetje kilootjes verliest. Ja, ik wou net zeggen, in principe, 51 kilo, dat is gewoon een mens aan zich, hè? Nou, ik was voor twee weken geleden in Buren bij ons aan de zaak. En daar lagen van die zakken met graszaad, weet je wel. Ja. Die zijn 15 kilo stuk, dus ik zeg tegen een van die gasten, gooi er 3 op mijn rug. Oh ja, precies. Ja. Toen zegt hij nog, waar heb je er 3 voor nodig? Ik zei, nee, doe maar even, weet je wel. Ja. Maar dat was dan 45 kilo. Dan was je er nog niet eens. Dan was ik er nog niet eens. Ja. Maar dat is wel veel, hoor, moet ik zeggen. En dan ga je afvragen, heb je zo'n zak in je hand, weet je wel, waar heb je dat allemaal gezeten? Ja, nou ja, goed. Ja, ik kan jou wel vertellen waar het zat. Ja. Dan kom je niet mee. Als je met jou met de scooter om je heen moest rijden, dan moest je tussendoor moest je tanken. Ja, een brood meenemen. Ja. Ja, ik kan me voorstellen dat het natuurlijk dat het wel nodig was. Ja, precies. Dus, en ik heb geluk gehad dat ik op tijd, maar redelijk op tijd geopereerd ben. Want als je natuurlijk naar die coronatijd toch eens, in die coronatijd hadden ze je niet geholpen. Ik ben in januari geopereerd. Ja. En dat was precies op tijd, zeg maar. Want als het daarna gebeurd was, had het klaar geweest. Had ik er nou nog niet ingekend in de auto, zeg maar. Nee, inderdaad. Ja. Omdat je maag natuurlijk... ja, die is zo groot als iets groter als een kiwi, zou ik het zo maar zeggen. Ja, dat is ook bizar, hè? Ja, dus die inhoud kan nou niet meer in één keer naar beneden gepest worden, zeg maar. Nee, dit slaat niet gelijk op de rest van je lichaam, als het ware. Dus ik heb er veel minder last van. Maar ja, het drie doppetten en je zit vol. Vier tegenwoordig. Ja, vier. Nee, maar ja, nadeel, ja. Nou ja, ik kan niet zeggen, ik ga vanavond even lekker bij de gasterij uit eten, zeg maar, weet je. Nee. Ja, en ook dingen moet je ontzeggen, weet je wel. En voor sommige dingen is dat makkelijker, één is dat makkelijker dan de andere. Ja, maar er zijn er toch wel, er zijn er mensen die daar gewoon toch weer doorheen vreten als het ware, zeg maar. Ja, maar ja, goed, dat maar dan ben je wel, dan is het eind wel zoek voor. Ja, want dan kennen ze niks, als je het dan weer zou krijgen, kennen ze dus niks meer voor je betekenen. Nee. Weet je wel, dan ben je, de dood opgeschreven. Het is wel, weet je wel, behoud van je lichaam nou, zeg maar. Ja. Dus,
Kijk, en ik ben nadat ik gestopt ben met sporten, ben ik een beetje gaan leven, weet je wel. Want daarvoor mocht niks, is een groot woord, maar in principe mocht niks. Ja, en daarna ben ik, ik zeg altijd, is de pet scheef gegaan, weet je wel. Dus als ik een bord spaghetti nam, maar dat gaat ook geleidelijk. Ja, precies. En ik vind ook alles lekker. Qua eten, qua drinken, ik vond echt alles lekker. Ja. Weet je wel? Dus ja, dan wordt het ook, dat is ook vervelend dan. Hoor. Ja. Weet je wel? En zeker als je een periode, als je jaren had dat je dingen niet mocht. Weet je wel, dan ja. Dus, en dan ineens, in principe wel. En dan ga je er gewoon genieten, weet je. En het wordt ook steeds meer. Maar hoe bedoel jij dat je niet mocht? Nou ja, als je sport natuurlijk. Dan precies. En dan moet je aan het dieet houden en overal op letten. Weet je. Ja, als je natuurlijk met 150 kilo op een racefiets gaat zitten. Ja. En een wedstrijdje rijdt, wordt hem niet helemaal natuurlijk. Hè? Nee, inderdaad. Want je hebt nog wel wat wel mooi natuurlijk. Want ik denk de meeste mensen kennen jou als Mario de verzorger, denk ik, hoor ik hem. De meeste wel, ja. Hè? Van SCW en ZVG. Ja. Maar er zullen er weinig zijn hier in Gorinchem. In het wielerwereldje heb ik. Ik heb hem een beetje ingelezen, maar daar zijn wel wat mensen die jou kennen, zeg maar. Ja, en er zijn er weinig in Gorinchem die maar weten dat jij gewoon op een Olympische Spelen bent gekomen. Ja, lang geleden, in 1988. Ja, Seoul. Seoul. Ja. Laatste Olympische Spelen van alleen maar, hoe noem je dat, amateursporters. Nou ja, maar ja, dat... Daarna is een beetje de... En dat is niks ten nadele van de Olympische Spelen, want ik vind het persoonlijk zelfs dat sommige... dingen dat mooier op geworden zijn, weet je wel, met professionalisering van de sport allemaal. Dus. Ja. Maar wij waren de laatste Olympische Spelen dat er alleen nog maar amateurs waren. Maar ik zag dat inderdaad ook, want amateurs, maar was de Olympische Spelen vroeger altijd met alles amateurs? Ja, of? In principe wel. Ja. Behalve dan met atletiek, daar zat en hoe dat daar zat weet ik niet, want in principe atleten die verdienden wel geld, weet je, atletiek, maar dat ging dan in een pot voor hun en daar kregen hun weer geld uit als ze trainingsfaciliteiten. Hoe dat zat weet ik niet precies, maar wij bij de amateur wielrennen of bij de wielrennen toen was dat puur alleen maar amateurs. Ik heb dat nooit geweten. Kijk, en je hebt toen de tijd toen ik nog deed, had je natuurlijk al die Oostbloklanden ook nog, weet je wel, Oost-Duitsland en het echte Rusland, laten we het zo zeggen. Ja, alles achter de muur. Ja, alles achter de muren. Dat waren natuurlijk betaalde amateurs, want die werden voorzien door de staat daar. Maar goed, werd wel gezien als amateur. Kijk, op papier verdienen ze natuurlijk geen gulden toen de tijd. Precies. Maar goed, ze werden wel door de staat allemaal aan het werk gehouden en ze mochten sporten wat ze wilden natuurlijk. Ja, precies. Ja. Ook wel mooi in principe. Weet je wel. Alleen, wat ik zelf jammer vind, dat is... Ja, ik weet niet of dat alleen in Nederland is, maar ik weet dat van Australië bijvoorbeeld is het heel anders. Daar, tussen aanhalingstekens, vereren is een groot woord, maar dan word je als Olympische oud deelnemer, word je nog een beetje van, heb je nog een beetje aanzien, zeg maar. Ja. En dan heb je bijvoorbeeld, als wereldwijd heb je de, hoe noemen ze dat ook weer, Olympian Day, weet je, dus dat is een dag voor Olympiërs, weet je, oud-Olympiërs. Maar hier doen ze daar helemaal niks van, weet je wel. Hier heb ik altijd het idee... Je bedoelt dan hier in Nederland? Nou ja, in Nederland misschien zijn er nog meer landen waar ze niks doen mee. Nee, dat valt mij altijd op, weet je wel. En vroeger als ik sport en ik zei ik doe wielrennen, ik ga met WK Olympische Spelen geweest. Dan was je voor een werkgever was je natuurlijk een moeilijk persoon, want dan moest je veel vrij hebben. Maar dat had je natuurlijk allemaal, want jij bent dan... Je bent Nederlands kampioen amateurs geweest, maar dat klinkt dan weer... Nou ja, bedoel ik niet denigrerend, dat klinkt dan alsof het, de amateurtjes, als we nu gaan kijken met de Tour de France, dat zijn dan de professionals, maar in principe aan kilometers en alles maakt je misschien... Misschien nog wel meer. En je was heel anders bezig, want die gasten, die werden helemaal tot in de watten, weet je, die profs. Ja, af en toe tot, zeg maar, watten gelegd en wij moesten het allemaal maar, sommige dingen zelf uitzoeken of maar een beetje klooien, weet je wel. Ochtends eerst werken, want juist, je kunt voetballen. Ik werkte toen de tijd bij de Porsche toen. En daar had je wel een beetje geluk aan, want daar kon je wel daar hadden ze wel een beetje begrip daarvoor. Maar ik kon ook jongens die werkten gewoon in het bedrijfsleven, maar die waren altijd op je neus. Want moet je nou alweer vrij? Ja, je moet trainen. Moet je nou alweer. Ik heb iets scheve gezichten. Ja, precies. En met collega's ook vaak, weet je wel. En nou heb je natuurlijk het NOC en NSF. Je ziet nog regelmatig ergens een autootje op de snelweg juist. Met zo'n. Want wij hadden geluk dat we zelf een beetje. Ik had zelf een beetje. Zelfs ons is een groot woord, maar ik reed bij clubs. Ik heb jarenlang bij.
Weet het, er ook weer jonge renner gereden in Oosterhout, of in Dongen zat er die. Mm-hmm. Oosterhout Dongen. En ja, die had de Toyota als hoofdsponsor. Dan kon je wat, weet je wel, dan kon je zelf een auto krijgen. En daar stond er niet geld op Toyota sponsored Mario van Baarle. Helemaal niet. Nee, nee. Weet je reed gewoon in een Toyota. Ja, precies. En daarna ben ik bij. Wel mooi, ben ik bij de Hoekse renners gereden. Dat was de concurrent, die werd gesponsord door de concurrent van Toyota, door Mitsubishi. Oh ja. En dan reed je weer in de Mitsubishi, weet je wel. Dus zo kon je wel een beetje schipperen, weet je, met je... En dan die wielenploeg uit Zundert, die reed zeker in zo'n Engelse stadsbus. Ja, ja, ja. Of niet? Zo'n dubbeldekker. Ja, in de sekshuis. Ja, dat was natuurlijk ja. Ook wel. Ja, maar dat is allemaal een beetje glorie tijd. Dat is misschien allemaal in jouw tijd. Ja, dat klopt. Nee, dat was ook in mijn tijd. En daar is eigenlijk het mooie beetje begonnen wat je nou allemaal in de Tour de France ziet. Met al die grote... Met al die bussen. We zijn toen in de Tour voor... wat was het? Voor mijn TVM. Zijn nu als eerste met die grote bus gegaan toen de tijd voor Saint-Adriane. Schitterend. Want er reed een van die jongens van de eigenaar, die reed bij TVM en die ouders gingen met die bus mee. Ja. Dat was wel humor toen. Ja, en dan ook. Maar ze staan nog steeds, want die Engelse bus die staan nog steeds langs de snelweg bij de. Is dat thuis? Ja, als je de grens over gaat, klopt. Ja, staat er nog ergens. Echt ook nog. Sauna, hè? Ja, volwassen sauna. Op papier wel. Ja, er wordt een hoop gemasseerd daar. Ja, en een hoop gezweet. Ja, het is wel humor. Want die mensen waren er zelf ook altijd bij, die vader en moeder. Nou, onwijs aardige mensen, weet je. Ja. Mensen hebben natuurlijk ook altijd, als je zoiets runt, stempel zeg maar. Ja, krijg gelijk een stempel op je rug. Weet je. Ordinaire. Juist. Ja, ik heb een documentaire gezien bij van Frank Evenblij of zo. Ja. Een tijd geleden ook bij hun. En dan was die vader daar en liet ze dat verhaal zien. Ja. Want die kinderen nou, want hij had een zoon of twee zonen. Twee zoons, één is overleden. Ja. Die had volgens mij had die overleden aan kanker, maar dat weet ik niet 100% zeker. Maar ja, en die zoon en die dochter die hebben nou ook de club voortgezet, zeg juist, maar. Juist. Ja. Nou, dat is mooi. Ja, kijk, als je zo in zo'n wereldje rolt, weet je, en je bent er altijd in opgegroeid, dan wordt het een heel ander verhaal natuurlijk. Ja, precies. Maar mensen zijn er toen begonnen, ja, daar werd ze natuurlijk met de nek aangekeken. Ja. Ja, en hun hadden toen de tijd ook nooit kunnen overzien dat door wat hun gedaan hebben met die bus naar de Tour de France gaan, dat later zo'n... Precies. Een voorbeeld, dat is eigenlijk een voorbeeld voor de rest. Ja, precies. Met al die bussen. Ja. Want tegenwoordig, als je een tour gaat kijken, als je geen twee bussen bij je hebt, hoor je niet meer bij. Er zijn zelfs ploegen, volgens mij, is dat bij Jumbo, hebben ze er eigen bedden bij, weet je wel. M-Line of zoiets. Ja, klopt. Daar maken ze ook graven bij. Die komen gewoon met een vrachtwagen, die komen bij het hotel en die zetten daar even de bedden van het hotel gaan de gang op. En de M-Line dingen gaan erin, weet je wel. Ja, ongelooflijk. Ja, er is zoveel commercie, als je dat vergelijkt met vroeger, ik had het toevallig gisteren nog even. Ik ben zeiden gereden in Frankrijk, in Bretagne, dus had je in een hotel. Nou, dan zullen we je hond nog niet naartoe sturen voor een week vakantie, weet je wel. Nee. Zo goor en vies. Ja. En dan ging je met z'n allen ergens eten, weet je, met de hele ploeg. Mannen in een dorp. En die mensen deden allemaal de best, want je kan niks te naleven van die mensen. Maar dan zat je in een tent te eten met kip, weet je wel, half gaar was en half rauw was, weet je wel. Dat je dacht van nou, als ik het nou opeet, dan overleef ik de dag vanmorgen. Nee, inderdaad. Dus dat is allemaal listig, weet je wel. Maar goed, tegenwoordig is dat zo, allemaal zo verbeterd. Maar toch wel, ik vind dat wel knap, want als je ziet, je rijdt natuurlijk soms gemiddeld 200 kilometer per dag zit je op de fiets, zeg maar. Ja. Maar nou goed, het is algemeen bekend, dat doe je niet op een boter aan elkaar. Nee, dat doen ze nog steeds niet, daar ben ik van overtuigd. Maar ze zijn altijd de dopingautoriteit, laten we het zo noemen, zijn ze altijd een stapje voor. Weet je wel. Over 2 jaar wordt bekend dat ze, allemaal geïnjecteerd zijn met pindakaas. Ik noem maar even een heel gek voorbeeld. Ja. Nee, dat wordt over 2 jaar komen ze daarachter, weet je wel, en dan zijn ze hun alweer verder, want dan zijn ze alweer met wat anders bezig. Ja, precies. Dus, want het is natuurlijk het wel bekende kat-en-muisspel. Ja, precies. Ze zijn natuurlijk heel lang nou bezig met. Bij Jumbo doen ze dat. Dat doen ze bij. Dat heet natuurlijk nou anders, maar bij voor een Sky, weet je wat, daar doen ze dat. Ketonen zijn ze bezig allemaal. Dat zijn er gewoon voedingssupplementen, maar die schijnen wel op een bepaalde manier in je lichaam te gaan werken. Ja, dat het energie opwekt en allemaal dat soort dingen. Ja. Goed, kijk, en het gaat ook vaak hier, hè, bij mensen ook hier, hè, dat het tussen de oren zit. Als mensen, iets krijgen dat ze denken. Dat ze elkaar echt gaan vissen. Ja, precies, als ze een placebo zouden geven, dan... En je houdt maar vol dat het iets is, dan gaan ze de mensen er toch in geloven. Ja. Maar goed,
het is zo geprofessionaliseerd en ook zo met zoveel medische toestanden erbij, weet je wel. Maar goed, ik was gewoon een. Dan ook weer vroeger, misschien was dat in jouw tijd, ik weet niet wat je erover kwijt kan, maar als ik dan hoor ik wel eens gewoon dat ze gewoon met de hele zak bespuiten en wat dan ook. Ja. En iedereen die ja. Ja. Of tenminste, dat werd niet eens zo gedaan volgens mij. Het was gewoon eigenlijk standaard. Precies. Je hoorde er niet bij als je het niet deed. Of tenminste, ik geef wel mijn voorbeeld Bogart, die is in de tijd van Bogart geweest, want dat ze allemaal aan de EPO zaten. Als je niet meedeed, dan reed je als laatste in het peloton. Dus op een gegeven moment ga je natuurlijk toch denken van, ik moet misschien maar eens mee gaan doen, want anders rijd je ook geen platte prijs meer, weet je wel. Of komt mijn naam nooit in de boeken, weet je wel. Dus en ik snap wel dat mensen dan over stad gaan. Maar goed, je weet toch dat je op een gegeven moment, als met allemaal, je weet toch dat je uiteindelijk een keer... Tegen de lamp loopt. Ja, toch? Precies. Ja. En dan kijk bij Bogart is de manier waarop gegaan, weet je wel. Kijk wat die... Die mooie boy Thomas Dekker gezegd, in een boek geschreven, ik vind dat je dat niet op die manier kan doen. Maar die Bogart heeft zelf toegegeven dat hij toen de tijd dat hij gedaan hebt. Nou, dat is op zich eerlijk. Eerlijk, wat jij zegt, weet je wel. En het is nou het is nooit mijn vriend geweest, maar tegenwoordig vind ik hem een hele sympathieke jongen. Hij heeft gewoon eerlijk verteld wat er gebeurd is, klaar, weet je wel. Ja. Thomas Dekker gaat dan nog eens een schop nageven en de boel nog eens even aandikken met weet ik van alles. Denk ik, jongen. Ja, precies, maar uiteindelijk zie je hem wel voor ieder praatprogramma, zie je hem over de sport lullen. Ja, omdat hij een mooi boy is. Dat vinden de mensen, die zien daar liever hem zitten als, weet ik voor wie. Maar gebeurde dat nou ook dan bij, was er nog verschillen tussen de amateurs of de pro's? Was misschien nog wel gekker bij de amateurs? Want sommigen wouden die stap hoger nog maken, weet je wel. Dus ja, die gingen nog verder dan bepaalde dingen. Ja. Dus, vooral met dat toen dat EPO erin kwam. Dat is toch listig spul, want dat maakt je bloedstroperig, heel dik. Maar wanneer is dat dan? Jaren 80, 90. Toen was al die EPO. Oké, ik dacht dat het iets van later was. Ja, dat is heel langzaam gegaan. En ik denk dat in de jaren 80 dat bijvoorbeeld Russen en dat soort dingen, al die overlokkers daar al mee bezig waren, weet je wel. Ja, dat gaat nog steeds natuurlijk met turnen en dat soort dingen. Dan kregen ze hormonen dat ze niet groeiden. Ja, dus ze niet groeiden. En nou is Svetlana 16, hoor. Ja, ik ben Svetlana. Ja, 16 jaar. Ja, als je nou een hand geeft, ga je 3 keer op en neer, weet je wel. Ja. Weet het ook weer van de Flintstones? Weet dat meisje Pebbles van de Flintstones? Ja, bam. Dat gebeurde. Kijk, daar kun je wel over klagen, maar iedereen kan zijn mening erover hebben. Maar ja, je bent misschien ook niet rozen aan de buis geweest. Zo is het. We hebben allemaal gek gedaan. Anders is het toch. Maar ja, kijk, dat is het allemaal, want dat doen ze allemaal net van. Bijvoorbeeld aan Lance Armstrong, die had dan natuurlijk dan ook, hoeveel had hij er? 6 of 7? 7, allemaal in moeten leveren. Ja. Terwijl misschien die 100 man achter hem, die deden het ook allemaal. Ja, nou niet alleen achter hem, ik denk diegenen die hem de jaren ervoor gewonnen hebben ook wel. Dus we kennen misschien wel, ik weet niet hoe lang uit de toet van zo wat meer dan 100 jaar uit. Misschien kennen we wel van de 100 jaar 90 wel even in de prullenbak gooien, weet je wel. Dus, ja. Kijk, ik geloof ook nooit, en dan zeg ik misschien iets heel raars, maar dat Eddie Merckx ook zuiver geweest is. Ik geloof ook nooit dat Bernard Hinault zuiver geweest is. Zo kun je er nog wel meer op gaan noemen natuurlijk. Ja. Maar ja goed, mijn oudste zoon die rijdt natuurlijk bij dat, Ineos. Ja, Sky, Dylan van Baarle. Ja, Sky Ineos. En als je dan ziet, weet je wel, hoe ze tegenwoordig in de watten gelegd worden met alles, zelfs met de lockdown, hij woont dan in Monaco. Ja. Daar zit hij in een flat en er werd door de ploeg eten gekookt ergens en dat werd dan voor de deur bezorgd, weet je wel. Dus... thuiszorg.nl. Ja precies, die jongens, ik deed vroeger, ik nam een bord spaghetti en ik nog meer honger had, nam ik nog een bord spaghetti. Bij hun ook alles is uitgemeten en afgepast wat ze eten. Zoveel koolhydraten, zoveel vetten, zoveel... vezels, zoveel dit. Dat is ongelooflijk als je het eigenlijk goed bekijkt. Ja. En alles wordt voor die jongens gedaan, weet je wel. Vroeger. Dus je mag ook helemaal geen vergelijk maken met nu en toen. Nee. Ik denk als je. Dat geldt voor veel dingen natuurlijk. Ja, het voetbal hetzelfde wel natuurlijk. Hè. Ja, dat klopt ja. En als je dat ziet wat ik jaren heb gedaan als verzorger in de ronde gelopen heb bij dingen. Ja. Hoe dat.
in 10 jaar tijd alweer zo veranderd is. Ja, ja. Ja, dat is maar ja, hoe ben je eigenlijk daarbij gekomen? Want ja, je bent nou inmiddels dan, je bent nou inmiddels daarmee gestopt dan. Maar ja. Mis je net? Of is het weer ook net als met verzorgersgeiten? We missen de kleedkamer. Ja, sommige dingen missen. Ik mis wel het... Het ergens naartoe leven of naartoe gaan, weet je. Ja. Meer zo, weet je wel. Ja, precies. Ik mis niet... Het moeten. Het moeten, dat mis ik niet, weet je wel. Ik, op een gegeven moment zat ik met mijn werk met mijn uren, dus op dinsdag en donderdag was ik... De trainingen, dat ging gewoon niet. Dan zat ik met mijn tijd, met mijn werk. Maar ik bedoel, dat zaterdag, als je dan een thuiswedstrijd speelt om 14:30, ja, ja. Dat er om 12:00 op die club zijn en dan al met die wedstrijd bezig zijn. Ja, precies, weet je, een beetje spanning ja, en dat, met z'n allen ja, als groep er naartoe ja, leven. Ja, dat mis ik wel, weet je. Dat is wel iets... Ja. Dat had ik vroeger, toen ik niet meer fietsen, had ik dat ook zelf, weet je. Dat wedstrijdgevoel, dat mis je. Ja, precies. Kijk, trainingen, of je dat mist, dat weet ik niet. Dat doe je zelf, weet je. Je eigen pijn doen in trainingen. Ja. Voor echte sadomasochisten. Ja, of je dat echt mist. Ja. Weet je wel, maar goed, dat is wat ik mis, beetje bij het voetbal. Nou ja, maar ja, hoe ben je daar ooit tegen gerold dan? Nou, want ze liggen niet voor het opgaven, want ik weet dat ZVG, die zoekt nog een verzorger, SV die zoekt nog een verzorger, en zo zijn er nog wel meerdere verenigingen die, nou, vrijwilligers sowieso lassen, maar zoals verzorgers of masseurs, die liggen niet voor het oprapen. Nou, ik stopte toen met fietsen, toen zat ik al op zijn cursus, daarna ben ik er eigenlijk ingerold in het fietsen eerst, weet je wel. Mm-hmm. En op een gegeven moment ga je toch nadenken van ja, ik heb al zoveel jaar zelf gefietst, nou blijf ik weer in dat fietsen hangen, weet je wel. Dus op een gegeven moment, dan word je fiets, zeg maar, zo zag ik het erbij. Toen ben ik op een gegeven moment gestopt, toen ben ik in Delft, want daar woonde ik toen, ben ik bij DHC terechtgekomen, dat is voetbal. Okay. Speelde toen hoofdklasse zondag. Mm-hmm. En bij het eerste, en zo ben ik in het voetbal terechtgekomen. Okay. Nou, toen ben ik op een gegeven moment mijn vriendin hier ook, toen ben ik hier naartoe verhuisd. Want hoe lang woon je nou, of kom je nou hier naar Gorinchem? 10 jaar. Over 10 jaar. Ja. Maar dus, dan ga je toch wat zoeken, weet je wel. Dus toen ben ik via een vriendin van haar weer terechtgekomen bij Arkel, weet je wel, bij de voetbal. Ja. Daar heb ik 2 jaar gezeten, 2,5 jaar. Okay. En echt een dorpsclub, weet je wel. Ja, ja. Voor mensen die ik noem het uit de stad komen, weet je, maar zo is het in principe wel uit het westen, uit de stad komen. Ja, dat dorp is leuk. Maar jij noemt Pijnacker een echte stad? Nou ja, Delft, Pijnacker, Den Haag, weet je, Rotterdam zit allemaal aan elkaar geplakt. Ja, het hoort allemaal bij elkaar. Kijk, dan kom je, dat is dan anders. Met ja, anders, weet je. Ja, dus, en toen kwam ik op een gegeven moment, ik weet ook niet hoe ik bij SVW terecht gekomen, via Schopenhauer toen, die zat er toen bij volgens mij. Okay. En dat kan je toch merken dat veel moet ik zeggen, anders, weet je, dat het toch stadser is. Ja, dat klinkt heel groot of heel klein. Nee, ik snap wat jij bedoelt, andere ja, en ik voel me, moet ik zeggen, ik voel me er altijd thuis en nog steeds, weet je. Als ik binnenkom, dan is het nog, het is gelijk weer. Ja, als vanuit. Het is eigenlijk een familie, zeg maar, met z'n allen bij elkaar. Dus, hoeveel kinderen heb jij maar? Vier. Twee zie ik nou nooit. Die zie ik regelmatig, zeg maar. Ja. Dus, maar ik moet wel. Dat kan niet. Kijk, en mijn jongste zoon zie ik veel omdat we samen naar mijn tweede liefde toe aan de ADO Den Haag. Ja. Dus dan zie ik hem, weet je, wij zitten al samen in het stadion. Weet je, dat is, mijn jongste dochter gaat dan ook nog wel eens mee. Die is vrij serieus met hockey. Ja, precies. Te serieus. Nou ja, ach, is ook wel goed. Je mag weinig zeggen, denk ik, als met je fiets. Dat is waar. Ja, en nu moet ik zeggen. Maar zo, dat ze helemaal niks doen, denk ik. Nee, precies. Al zouden ze ballet doen, zouden ze het ook niet uitmaken als ze moeten doen wat ze zin hebben. Kijk, ik merk het aan mezelf, want als je op een gegeven moment weer, ik ben nou weer aan het fietsen, dat je niet te van, weet je wel, dat fanatisme zit er toch in. Ja, ja. Dat heb ik nou ook weer een beetje, daar moet je toch mee uitkijken. Maar een beetje doseren. Ja, maar dat is soms wel lastig. Ja. Want dan denk je, nou, het is goed weer, ik ga maar weer even, weet je wel. En dat even ding na, dan fiets ik zeg maar wat, dan fiets ik van hier een rondje hier door de Alblasje Waard heen. Mm-hmm. En heb ik toch gedacht, nou, ik ken ook nog even. Dan weet je weer erbij, weet je. Ja, dan kom je toch wel. Dan zit je weer in Alkmaar. Ja, precies. Ja, heb je weer, zit je weer op die baan. Maar ja, dan kom je mee maar halen. Ja. Fietsen dragen. Ja, precies. Oh, nee. Maar goed, met een Dylan heb je dan en een zus, dan heb je dan geen contact meer. Nee. Want ik heb niks op geleden. Het is wat dat betreft, was het wel een echte familie, echt een fietsfamilie. Want jouw ex. Renate. Renate, sorry. Renate, die heeft ook al gefietst. Ja, dat komt bij hem. Ja,
Mijn één keer kampioen van Nederland. Ja. Dus Dylan is nou ook 13 keer kampioen van Nederland geweest. Met je allerlei dingetjes. Maar dan moet hij er nog 4 halen en heeft hij mijn pas ingehaald. Ik heb de 17. Ja, precies. Dus, nee, dat heb ik helemaal niet. Dat moet ik zeggen, dat op, je doet dat wel eens naar achteren schuiven. Ja. Ik wou zeggen, want jij hebt nu wel belachen. Ja, lacht het ook een beetje. Ja, maar dat is ook een soort schild. Ja, dat snap ik. Maar ja. Ja, masker die je opzet. Nou is hij elke dag op televisie. Ja. En dan is het dan weer anders, weet je wel. Dan, ja. Dan ga je toch even op een andere manier weer over nadenken. Maar is dat zoiets dan geleidelijk gegaan? Of is dat dat is gelijk gegaan, weet je wel. Dat was allemaal heel goed toen. Rechtszaak op rechtszaak, allemaal toestanden. Ja, dat gaat nog puur met de scheiding te maken en dan de kinderen moeten kiezen. Als je zo'n vechtscheiding krijgt, dan heb je een probleem, weet je wel. Ja, zeker, nou ja, goed, ja, je weet dood. Ik weet het is een uitzien en dat hoeft ook eigenlijk niet, maar ja, dat zijn toch vaak... Bij twee vechten hebben twee schuld, dat weet ik ook allemaal wel, weet je wel. Maar op een gegeven moment heb ik mijn handen ervan afgetrokken, ook voor die kinderen. Want ik had er zelf geen zin meer in, weet je, alles weer zijn heel gevecht aangaan constant. Ja, ja. Ja, dat gaat ook niet in je koude kleren zitten. Nee. Maar denk je dat het misschien ooit nog eens goed komt? Tijd? Ja, ik hoop. Tijd heel goed, alle honden zijn. Ja, ik hoop het wel. En uiteindelijk is het vaak met ruzies van ja, waar hebben we het eigenlijk over gehad? En misschien heb ik het. Zo bedoeld. Nou ja, bewijs ervan. Ja hoor, ik ga zeg maar. Ja. Dan doen we nog, doe dan nog een rondje. Ja. Nee, hoop heb ik altijd, weet je wel. Maar als ik mijn gezond verstand zeg, dan komt het helemaal goed. Oké. Weet je wel, hoop moet je altijd houden, want dat is natuurlijk nooit goed als je dat opgeeft met niks niet. Nee. Maar ik moet wel zeggen, soms heb weet je wel, ik doe wat jij net zei, lachen erover, dat klopt ook. Ja. Maar dat is gewoon een schild om mij bouwen, maar het zit soms hoger dan ik wel eens wil. Ja, goed. Ik heb zelf al 2 keer, ik moet er niet aan denken dat ik ze niet meer, niet meer zie. Nee, precies. Ja, maar goed, ja, dingen lopen nou eenmaal in het... Het leven lopen die zo, daar kun je niet altijd wat aan veranderen, weet je wel. Nee. Dus, maar ik vind het altijd wel heel moeilijk, daar heb ik het wel eens moeilijk mee met het vaak... Kijk, ik heb het er nooit zoveel over, weet je wel. Ook niet als ik wat dingen, weet je wel. Maar hun zijn natuurlijk het nieuws. En vaak krijg ik wel een schop na, weet je wel. Met, ja. In interviews en in... Dat vind ik. En ik vind het van journalisten ook. Want ik heb pas voor mij was het... Even denken hoor, de NRC had een stuk ingestaan. En die journalist ken ik dan toevallig, want die heeft mij wel eens gebeld om een soort dubbel interview te houden. Mm-hmm. Ik op de ene helft van de bladzijde en hij op de andere helft. Weet je wel. En zonder dat van elkaar dat je wist dat je geïnterviewd werd. Ja, en dan kijk je wat je over elkaar zegt. Juist, daar heb ik toen nee op gezegd. Weet je wel, want ik zeg, dan gaan we alleen maar weer dingen oprakelen boeken open, of dingen beerputten opentrekken dat eigenlijk niet moet. Dus dan kan je zou beter nog een interview kunnen doen met z'n tweeën aan tafel. Juist. En dan zeggen we jongens, zeg waar het op staat. Ja, precies. En een keer een rotver en een keer dingen. Juist, en jongens, we hebben het allemaal over gehad en we gaan er gewoon eens een keer afspreken juist. En je bouwt het rustig op. Ja, precies. Maar goed, en die hadden ze, weet je wat, als ik het dan lees, dan denk ik... Maar hier word ik eigenlijk een soort nog van boos en godverdomme, waarvoor moet het altijd negatief zijn ten overzichte van de vaderfiguur, weet je. Ik snap dat ik op die tijd niet geweest ben, dat begrijp ik allemaal wel, maar je hoeft niet elke keer die persoon de grond in te trappen. Nee. Dus die heb ik gelijk via internet die gozer een berichtje gestuurd van, joh, ik vond je altijd een goede journalist, maar het wordt steeds minder. Weet je wel, op zo'n manier, gewoon nooit is... Kijk, en ik heb al toen gezegd, ik wil nooit een interview erover geven, weet je wel, wat dan ook. Dus eigenlijk heb ik geen recht te spreken, maar je hoeft dan niet altijd maar weer erover te beginnen en iemand de grond in te trappen. Nee, precies. En dan is voor mij de kous af, weet je wel. Maar denk je dat daar ook dan met journalistiek, dat er ook een stukje manipulatie bij zit? Ja, dat denk ik. Dus dat je dan, want bijvoorbeeld hoe oud is... 27 volgens mij. Ja, oké. Nou ja, die zou inmiddels wel redelijk zelf bij de pinken moeten zeggen. Oké, hier wil ik geen antwoord op geven of... zo'n journalist gaat natuurlijk altijd zitten hangen. Toevallig weet ik van deze journalist ook, die zit zelf in dezelfde situatie dat hij zijn vader nooit gesproken heeft. Ja. Dan is het voor hem nog een extra prikkel, weet je wel. Ja, oké, ja. Maar goed, dan nog, later, weet je wel, wat achter is, moet je soms maar eens de boel laten, weet je wel. Nou, in ieder geval het oude zeer, zeg maar. Ja. Kijk, iedereen verdient, vind ik, op zich een tweede kans. Ja, misschien sommige mensen ook nog wel eens een derde. Ja. Nee, maar dat is ook zo. Dat ligt alleen maar helemaal aan situatie, zeg ik altijd maar. Ja. Weet je wel, dat is, maar goed, dit is, dat blijft altijd vervelend. Ja, dat kan ik me heel goed voorstellen. Zeker nou natuurlijk, als je echt een... Kijk, had hij timmerman geweest,
in Zoetermeer, waar die woonde, weet je wel. Altijd niks aan de hand geweest. Weet je wel, had je nooit... Nee. Nee, niet niks aan de hand, dan had ik hem ook niet gezien, weet je wel, gesproken of wat dan ook. Maar dan is het klaar, weet je wel. Dan heb je toen de tijd heb je dat boek dicht gedaan en is het klaar. Maar nou is hij natuurlijk altijd maar televisie. En dan heb als je dan ik vaak naar de Belgen kijkt, dan kom ik ook altijd nog weer uit de Hoge Hoed in België, weet je wel. Oké. Okay. Die gasten weten natuurlijk precies wat je allemaal hebt gepresteerd en zo, die journalisten. Ja, ja. Die buitense, dat soort mannen en die andere, die oud-ploegleider, die er zitten. Kijk, en ik moet er altijd wel om lachen. Als ze dat doen, weet je wel. Want ja, die tonen dan toch nog een soort in hun verhaal van een soort van respect tegenover de vader, zeg maar. Ja, oké. Okay. Ja, ja, ja. In Nederland hebben ze het er nooit over. Dus, zo van, misschien een verhaal van twee kampen, ja, twee... Ja, en ook een groot sporter geweest, bla bla bla. Weet je wel, meer zo hebben hun het erover, zeg maar. Dus... Ja, precies. Maar nou, goed, jij kijkt dan maar... Dat moet natuurlijk in principe dan niet uitmaken of je grote sporter bent. Ja, ja, als jij een lul bent geweest of bedoelt waar je kinderen, ja, dan maakt het maar gereed uit wat je gedaan hebt, zeg maar. Weet je. Nee, dat is ook zo. Maar dat maakt het soms wel lastig. Ja. Ik zeg niet dat ik er slapeloze nachten van heb, maar ik leg er wel eens wakker van. Ja, maar, lig je dan wakker van het feit van dat er gezegd wordt of van het feit van shit, weet je, dan hadden we gewoon maar een contact. En natuurlijk, dat geldt natuurlijk ook voor je dochter. Ja, precies. Nee, dat geldt hetzelfde wel, het geldt wel, weet je wel. Dus het geldt voor allebei hetzelfde. Ja. En dat maakt, ja. Kijk, omdat hij natuurlijk nou sporter is in die publiciteit zat, dus nou, weet je, mijn dochter is hetzelfde wel natuurlijk. Ja, want heeft hij iets met fietsen? Of? Ja, die heb ik altijd gefietst, maar die fiets niet meer. Die hebben een, ik weet niet hoe het heet, ze hebben een schildklierafwijking, dus die gaat niet helemaal goed met de schildklier. Dus moet voorzichtig zijn. Ja, die moet voorzichtig zijn met sporten, dus die is pas toevallig getrouwd. Ja. Dan zie je daar wel foto's van, weet je wel. Dat je er dan niet bij bent, dat is ook weer klote, laat het zo zeggen, weet je wel. Ja. Ik denk, ja, dat had ik anders gekend, weet je, ik had niet, ja. Nee, ja, maar ja, dat is nou eenmaal zo. Ja. En dan moet je ook weer niet te lang blijven stilstaan, want dan word je weer, dan gaat die grijze, dat beetje wat er zit, die grijze massa werken. Ja, ja, want hoe lang heb je ze nou niet meer gesproken gezien, zeg maar? Nou, gezien, ik zie ze wel eens, want ik ga natuurlijk nog wel eens naar wedstrijden kijken. Ja, oké. Dan zie ik, dan is het van 100 meter afstand, zie ik wel iemand, weet je wel. Ja, precies. Of ze dan je mijn zien, dat maakt niet uit. En ik ken toevallig waar die nou bij rijdt, Knaven, weet je wel, heel goed. Dus als ik wat zou willen weten, ken ik het altijd vragen. Ja, dat wordt het ook wel zo'n beetje, ja. Ja, maar dan zit hij ook weer in een mangel, weet je wel. Dus daar begin ik al met. Nee, precies. Dan laat de boel met rust en klaar. Wordt hij een soort mediator. Ja, precies. Daar heb ik helemaal geen zin in. Dus, maar helemaal gezien, zeg maar 1 op 1, dat is heel, waar was die? Ik denk een jaar of 8, 9 was die. Dus hij is 27, dus ik kan wel nagaan. Ja, dat is een aardige tijd. Ja, zo. Met een mensenleven. Dan heb je een hoop, in die zin toch hoop gemist. Ja, alles. Maar ja, hij misschien, hij dan anders ook. Anders ook. Maar ja, goed, daar zou je nooit achter komen, weet je wel. Nee. En mensen zullen het misschien ook nooit toegeven, weet je wel. Dus, Nee. Ja, dat is de mensen, gaat je nooit kwetsbaar opstellen natuurlijk, hè? Nou ja, naarmate ik over hoor, ben ik dat wel wat meer aan het doen, maar ja, als er niks, ja, die dingen fout kunnen gemaakt worden en als je niet kwetsbaar opstelt, dan kom je helemaal nooit verder. Nee, dus dan blijf je niet. Nee, dat is ik. Ja, maar ik vind het ook vaak. En dat rancuneuze zit. Ja, nee, maar dat heb ik zit niet in rancuneuze dan met hun, weet je, dat heb ik helemaal niet. Nee. Ik vind vaak als je, moet ik zeggen, kwetsbaar opstelt, weet je wel, dat mensen. Mensen hoeven me niet zielig te gaan vinden, snap je wat precies, ja, het gaat door. Ja, precies. Dus, kijk, ik kom er wel eens heel onverschillig over, weet je wel, maar dat is puur voor mezelf om dingen af te kappen, weet je wel, want ik weet niet hoe ik dat uit moet leggen, maar misschien zelfbescherming waarschijnlijk. Nou ja, dat is toch natuurlijk ook een stukje emotie natuurlijk, dat is op zich een logisch verhaal. Ja, precies. Dat is allemaal lastig, ja. Maar hoe heet jouw dochter dan? Ashley. Ashley, ja. Nou, dus Dylan en Ashley, mochten jullie dit ooit een keer zien? Kom maar een keer langs. Kom maar een keer langs naar Gorinchem. Ja. Doe een rondje. Ja. Ja, wordt het druk in de auto. Nee, maar dat is ook zo. Ja. Het is allemaal moeilijk. Ja.
Maar goed, nu al... Het leven gaat, ik zeg maar zo, het is niet altijd een asfaltweg waar je op rijdt, hè? Nee, goed, ja, een renner is goed op keien, ja. Kassei, moet ik eigenlijk zeggen. Ja, ja, precies, nee, precies, dat is ook zo. Ja. Dat is heel mooi, ja. Ja, precies. Het is niet allemaal gladde weg, zeg ik altijd maar. Nee. Ja, ja, joh, maar goed, dus... Maar ja... Kijk... Ze zijn allebei goed terechtgekomen, weet je wel, daar ben ik dan ook wel weer blij om. Ja, precies. Dat ja. Moet je ook zien. Ja, nou ja, goed, ja, dat... Dat heb je ook niet voor te zeggen. Nee, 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 zeker niet, nee. Dus met de jongste twee ook zitten allebei natuurlijk nog op school. En dan ben ik blij dat ze het allemaal op de best doen op school en naar de zin hebben, weet je wel, ja. Ja. Je weet je, de scheiding is voor kinderen, dat grootste drama die er is natuurlijk. Ja, ja, ja. Ja, dat klopt, ja. Ja. Goed, Kijk, die ouders die komen, weet je wat, die komen wel met elkaar. Het is je toch inmiddels al twee keer gelukt. Ja, gelukt, ja. Mislukt. Ja, net, je kent alle twee, ze. Ja. Dat zou ik er nog niet hebben nagedacht. Nee. Het heeft allebei met luck te maken. Gelukt of mislukt. Hey? Maar goed, Maar de tweede keer is heel anders verlopen. Dat zou kennen dus ook, gewoon dat je gewoon daarna nog goed met elkaar omgaat. Ja. Als ik morgen langs ga, dan krijg ik gewoon, als ik nou zo meteen er naartoe rijd, dan kan ik gewoon naar binnen stappen. Ja, oké. Dat is voor iedereen is daar bijgebaat natuurlijk. Ja, precies. Ja, nee, zeker weten. Betekent dat dan dat je van de eerste keer geleerd hebt? Aan de persoon, weet je wel. Ja, misschien heb ik er zelf ook van geleerd, maar ook van wie je hoe die zich erin opstelt. De tegenpartij, laat ik het zo zeggen. Ja, ja. Mijn tweede vrouw staat heel open. Ik sta er heel open in. En dan, of open, anders in. Dan pak je dat anders op, snap je? Ja. En ook nooit, ja. Als je die kinderen wil zien, dan kom je ze maar halen. Ja. En is het even gek gezegd, vier weken achter elkaar, vier weekenden, is het ook goed. Ja, precies. Is het een keer vier weekenden niet omdat je sporten moet of weet ik veel. Ja, zo be it. Jammer, weet je wel. Ja, ja. Dus, kijk, als je er zo in staat, hoef je ook niet met elkaar de hele... Nee, maar goed, het is ook nieuw wat oud zijn die kinderen dan? Die zijn... 18 en 16. Ja, precies. Dus ik kan me ook voorstellen op zo'n leeftijd dat je zegt, ja, we moet in de Gorkum doen in het weekend. Ja, nu wel. Dus, ja. Ja, dat gaat daar zo... Nee, maar die hebben de vriendjes allemaal en de vriendinnetjes thuis. Dus als er wat is, ga ik daar rennen, weet je wel. Ik ga de dochter wel bij de hockey kijken, weet je wel. Nou, ik ga met mijn jongste zoon naar het voetbal. Ja, dus, dat is goud. En als het uit of thuis, dat maakt allemaal niet uit. Nee. Weet je wel, nou is het alleen een beetje met de corona gedoe, een hoop gedoe natuurlijk, naar het voetbal gaan. Ja. Dus dat is allemaal geen pretje aan het worden. Ja, ga je alweer. Terug weer af. Hey? We zijn alweer bij Mario. Ja. En nog even de laatste dingen met ADO Den Haag. Eindstand? 15e. 15e? Ja, net niet degraderen. Gewoon stabiel, gewoon net zoals altijd. Ja. Toch blij je volgend jaar weer zoeken. En ik denk dat Ajax kampioen wordt. Dat denk ik wel. En Feyenoord wordt tweede, dat denk ik echt. Ja, dat zal wel weer gebeuren. Van het weekend, als ik van het weekend gekeken heb, dan hoeft niemand landskampioen te worden, want... Dat gaat niemand Dat is verschrikkelijk. Allemaal slecht, hè? Dat is niet om aan te kijken. Maar ik snap sommige clubs ook niet wel, joh. Dan zie je het nou weer bij sport en dan halen ze al die oud-ado's, weet je wel. Ja, dat waren wel de toppers natuurlijk allemaal. Maar die halen ze dan, denk ik, ze renderen bij ADO al niet meer. Dan ga jij ze binnenhalen bij een, weet je wel, denk ik... Wat wil ik dan met je club? Ja, die Beugelsdijk ook. Die heeft natuurlijk de draaicirkel van de SNV waren. Ja, precies. Precies. Dus, kijk, goed koppen. Ja. Ja, wegkoppen. Ja, wegkoppen als je het daarom draait. Ja, helemaal goed. Goed. Hey, Griet. We zien elkaar gauw. En we houden contact, jongen. Zeker weten. Hoi. Goed, hè. Doei.